Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de politie waarschuwt voor diefstallen bij carwash. En dat is een opvallend bericht. Sommige berichten daar ben je over verbaasd. De politie heeft namelijk ontdekt, het team dat voertuigdiefstal onderzoekt, dat op verschillende carwash-locaties werknemers van de wasserij gebruik maken van de gelegenheid om via de documenten het adres van de eigenaar van de auto te bekijken. Dus op het moment dat de auto wordt gewassen, kijken ze de papieren van de auto. Op die manier wordt deze informatie doorgegeven aan anderen en die gaan naar de betreffende adressen om auto-onderdelen te stelen. Politiekorps wil alle autobezitters waarschuwen om, wanneer u uw auto laat wassen en deze erachter laat, de documenten niet in de auto te laten. Belangrijk bericht. Minister Middelhoff die heeft een akkoord bereikt met de agenturen hier op Curaçao. En hij doet dat met groot genoegen. De minister van Economische Ontwikkeling, Roderick Middelhoff, laat weten dat er een nieuwe belangrijke mijlpaal is bereikt. Een akkoord met de Belangenvereniging Curaçaose Agenturen over een Makutu Basico. Dat is een mandje met spullen waarvan een maximale prijs wordt bepaald. Eieren, brood, melk, bepaald type melk en dergelijke. En die wordt opnieuw ingevoerd voor een periode van 18 maanden. Het is een lang project. Er is altijd veel over gediscussieerd over de Makutu Basico. Maar nu de wereldolieprijzen stijgen, is het nog belangrijker dan ooit dat belangrijke producten, basisproducten, op een bepaalde prijs blijven en niet te duur worden. Dat is gelukt in overleg met de agenturen en de minister is blij dat dat daadwerkelijk ook bereikt is. Mijn prioriteit is het beschermen van de koopkracht van de bevolking, aldus de minister. Kort bezoek koning aan Curaçao. Gisteren in de uitzending van Extra Journaal zag u mij vanuit Aruba. Ik deed verslag van het bezoek van de koning aldaar. 40 jaar status aparte nationale feestdag op Aruba. Aan het eind van het bezoek kwam hij ook nog even naar Curaçao toe. En daar sprak hij in de wijk Cerro Fortuna met verschillende burgers over 3 januari van dit jaar. Het moment waarop Amerikaanse troepen een inval deden in Venezuela. De president daar weghaalde. Geen vliegverkeer mogelijk was. Het was het einde van een periode waarin de militaire vliegtuigen steeds meer kwamen in de Caribische Zee. Veel spanning, dat zorgde voor onzekerheid. En daarover heeft hij gesproken met een groep mensen. Dat was een plezierig gesprek. Wij van de pers mochten daarbij aanwezig zijn. En woorden dat de koning open stond om alle verhalen aan te horen. En ook te benadrukken dat Curaçao als onderdeel van het koninkrijk altijd binnen de bescherming van het koninkrijk valt. Zoals hij in Aruba ook al zei, onze solidariteit is solide. Maar het was vooral een luisterend oor dat de koning gaf aan deze mensen. Mooi initiatief. En later in deze uitzending trouwens nog meer aandacht aan het bezoek van Willem-Alexander aan Aruba. Controle bij tandartspraktijken. Gisteren heeft het multidisciplinaire team een gerichte controle uitgevoerd bij 3 tandartspraktijken. Ze gingen eerst naar de Mercuriusstraat, toen naar Cascora en tenslotte naar Mahai. De meeste zaken waren in orde. Slechts 1 van de praktijken had nog enkele documenten die in orde gemaakt moesten worden en kreeg een waarschuwing. Het multidisciplinaire team zal de komende dagen doorgaan met controles. Eerste Curaçaose nummerplaat. Het komt eraan, het is er al. De eerste Curaçaose kentekenplaten. De extra sprak gisteren met de heer Rosaria, de plaatsvervangend hoofd van de Belastingdienst. En hij liet weten dat er 2 containers al op Curaçao zijn aangekomen. Dat alles goed verloopt. En dat vanaf komende maandag zal worden begonnen met de uitgifte van de kentekenplaten. Zodra dat gebeurt zal het officieel worden aangekondigd. En men kan naar de Las Vegas Shopping Center. Daar komt een speciaal distributiekantoor waar mensen hun nieuwe nummerplaten kunnen krijgen. Er is ook trouwens voldoende parkeergelegenheid. En dat is om te zorgen dat iedereen, wanneer ze willen, een nieuwe kentekenplaat kunnen ophalen. Minister Hato neemt een belangrijke stap voor de ORV. Dat is de minister van Justitie. Die heeft een vergadering gehouden met verschillende partijen om het mandaat en de toekomst van het opleidingsinstituut Rechtshandhaving en Veiligheid te bespreken. Bij kort gezegd ORV. Tijdens de vergadering gaf de minister aan dat sinds 10 oktober
2010, dus 16 jaar geleden, niet alles met betrekking tot het instituut is geregeld. En hij heeft nu het initiatief genomen om dat daadwerkelijk te gaan doen. En ook een visie voor de toekomst klaar te maken. Zodat op die manier er vooral profijt van het opleidingsinstituut ORV kan worden bereikt. KUR is trots op Skytrax Award 2026. En KUR staat voor de Curaçao International Airport. Die heeft met trots bekendgemaakt dat het Skytrax Award 2026 heeft ontvangen voor beste luchthavenpersoneel in Midden-Amerika en het Caribisch gebied. En dat is een prestigieuze erkenning gebaseerd op passagiersbeoordelingen van de kwaliteit van de dienstverlening van het personeel tijdens de hele luchthavenervaring. Curaçao Airport Partners, Ricardo Henriquez, hij is de CEO daarvan, is dolblij en hij zegt deze erkenning betekent veel voor ons omdat het echt onze luchthavencommunity vertegenwoordigt. En we gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. From the field to the road. Drive like a champion. With Select Automotive. Select Automotive e Banco de Caribe tá invitado na nosso primeiro car show de Aya. Passa na Banco de Caribe essa linha, já sabra, 28 de março, de 10 horas ainda até com 6 horas da tarde. E será conhecido o modelo mais popular de Volkswagen, Audi, Seat, GAC e Mazda. Recebi televisão 65 inch com compra de boa auto e também desconto off cashback de 10.000 florin. Aproveitar de interesse favorável, financiamento de 7 anos e oportunidade para ser uma fiança com zero na mão. Não está guardado, já sabe, 28 de março, na Banco de Caribe, Salinha. Aan het eind van het bezoek van koning Willem-Alexander aan Aruba hadden we de gelegenheid om een vraag te stellen. We hadden er uiteindelijk 2 en ook een collega van de Arubaanse pers stelde een vraag. Kijk even naar dit fragment, want het geeft aan dat de koning met veel genoegen terugkijkt op het bezoek aan Aruba en ook heel vrolijk geluimd is. Het was een mooi bezoek aan Aruba met heel veel enthousiaste mensen en ook de trots van Aruba. 40 jaar statuut, 40 jaar een land was van het hele bezoek af te zien en de koning gaf daarop een mooie, passende antwoorden. Het was een heel mooi bezoek. U heeft heel veel gezien hier. 40 jaar staat dus aparte. Maar er is ook gesproken, u noemde zelf net al toerisme, maar bijvoorbeeld ook over migratie is gesproken. En er is ook gesproken over geopolitieke spanningen. U ziet, de bevolking van Aruba heeft u in uw hart. Maar wat is de boodschap die u aan de bevolking van Aruba heeft nadat u deze dingen gehoord heeft? Ja, kijk, ik kom sinds 87 al hier, was mijn eerste bezoek aan het eiland. En toen werd er al gezegd, we moeten oppassen dat we niet te veel toeristen hier gaan toelaten. En inmiddels zijn de aantallen gigantisch gegroeid en alles. Maar het eiland is ook meegegroeid, ook dankzij migratie. Dat zijn onderwerpen die je niet los van elkaar kan zien. Maar ja, met migratie krijg je ook weer druk op de sociale infrastructuur. Scholen, onderwijs, op gezondheidszorg, op allerlei andere manieren. Dus dat moet gecontroleerd gaan. En dat begrijpen de mensen hier ook. Zolang er is natuurlijk altijd meer werk, er vertrekken ook mensen van het eiland. Dus er moeten ook nieuwe mensen hier naartoe komen die hier komen werken. Om te zorgen dat het toerisme ook een kans krijgt.
En ook proberen te diversificeren, dat je nieuwe industrieën aantrekt, nieuwe manieren kijkt hoe je je geld kan verdienen. Want toerisme alleen is natuurlijk vrij kwetsbaar. Kijk, een financiële crisis, COVID en andere manieren, dingen die gebeuren, dat heeft gewoon grote impact meteen op zo'n eiland. Maar je ziet de weerbaarheid en de kracht die Aruba tentoonstelt, eigenlijk sinds de eerste keer dat ik hier geweest ben, is gewoon zo bijzonder. En iedere keer als ik hier ben, dit eiland geeft me energie. Als een deel van het Koninkrijk, zo'n mooi voorbeeld, hoe we hier dit deel gewoon in zijn eigen broek ophoudt, samen naar elkaar omkijkt. Ook weer zo'n project als vandaag. De maatschappij kijkt naar elkaar om, ze zorgen voor elkaar. Echt heel bijzonder om te zien. Is daarmee Aruba een soort Amsterdam van de Cariben, waar het ook zo druk is qua toerisme? Ja, ik denk dat je die twee niet kan vergelijken. Maar ik denk dat ieder eiland in de Cariben heeft. In de Nederlandse Cariben hebben natuurlijk een heel bijzonder eigen identiteit. En ze zijn me allemaal heel lief. Maar vandaag stond Aruba in het centrum van de aandacht. Dank u wel. Heel veel dank en we zien er meteen uit naar een volgend bezoek. Het was heel bijzonder om hier weer te zijn. Dank u wel allemaal. Dank u wel. Dan gaan we over naar Remco Bicentini. Hij is van de Fundación Bicentini en hij is druk bezig met het wereldkampioenschappen voor kinderen. Daar is al vaker aandacht aan besteed, maar gisteren waren de eerste, of nee niet gisteren, dinsdag waren de eerste oefenwedstrijden. In ieder geval Duitsland tegen Curaçao op de Johan Maurits school. We hebben beelden van gemaakt en Remco Bicentini legt uit hoe bijzonder deze wedstrijd was. Remco Bicentini, bekend van Fundación Bicentini, bekend natuurlijk van het Mundial, het wereldkampioenschap voor kinderen waar je mee bezig bent. Ja. Je bent heel druk. Laten we beginnen met een wedstrijd van afgelopen dinsdag. Ik zag een wedstrijd tussen Nederland, of tussen Curaçao en Duitsland. Sorry, ik zit met Ja. Curaçao en Duitsland. Wat was dat voor wedstrijd? Nou ja, goed. Kijk, zoals een normale WK spelen ze ook voorbereidingswedstrijden. Goed zo. En we spelen het hele WK na van het echte normale WK voor de kinderen. Dus dat betekent alle groepswedstrijden, de knock-out fase en de fase en de finale. En ja, ze willen ook oefenen. Ja. En dus we hebben een wedstrijd georganiseerd, een voorbereidingswedstrijd tussen Curaçao en Duitsland. Op de Johan Maurits Ja, op zo'n Maurits school. Dus ze komen ook met de bus aan, volkslied erbij. En Ik vond de volkslied echt prachtig. Die Ja, had mooi gezongen, ja. maar ze namen het ook heel serieus. Dat vond ik mooi. Nou, dat is wel het mooie eraan. Hè? Want hier zit natuurlijk ook een sociaal-maatschappelijk project achter. Dus, en daar gaat het mij eigenlijk om als foundation. Het middel is natuurlijk het voetballen. Ja. Dat willen ze allemaal. Maar als je dan zeg maar een voorbereidingswedstrijd speelt, waardoor je ziet hoe ze het beleven, hun droom willen namaken. Van het volkslied tot in een rijtje staan, tot een wedstrijd spelen. Ja, dat is natuurlijk uniek en dat is nog een begin. En dan heb je, en waar het om gaat, kijk, de participatie, het verbinden met elkaar, als zo'n hele school daarachter staat. Ja, allemaal juichen. Ja, dat is natuurlijk een ongelooflijke motivatie voor wat het dadelijk gaat brengen op het echte toernooi. En de sociaal-maatschappelijke activiteiten, waar ben je nu mee bezig? Nou, eigenlijk achter het sportieve gedeelte, het WK voor jeugd, zitten projecten over inclusie, participatie, verbinding en gezondheid. Ja. Dus we hebben een loting gehad in januari. De scholen en de wijken zijn live op televisie. De scholen en de wijken zijn gekoppeld aan een land. Dus bij wijze van school X is Japan. Ja. Dan krijgen ze 2,5 maand projecten over Japan. Maar als je het hebt over gezondheid, ja, ze moeten ook een sportmaaltijd dadelijk bedenken. Nou, daar moet met Japanse ingrediënten. Ja, leuk. Dus, en uiteindelijk heb je van die 4 sociaal-maatschappelijke projecten 48 landen, scholen, wijken die hun eigen projectje hebben gemaakt. En die bundel ik dan samen, dat ze een boek krijgen met 48 leermomenten over de hele wereld. Mooi. En er is ook aandacht vanuit het buitenland. Ik zag de Duitse televisie al bij die wedstrijd. Ja, dat is niet normaal. Maar dat is, had ik zelf ook niet verwacht, moet ik heel eerlijk zeggen. Het gaat allemaal gepaard natuurlijk met je verleden bondscoachschap hier. Maar ze vinden het geweldig en uniek dat er hier op Curaçao een WK georganiseerd wordt voor kinderen. Ja. En ze waren hier van de ADR, TV, Duitsland, ja, dat is ook miljoenen publiek. Ja. Maar ze stonden een ogen te kost, want ze hebben nog nooit eigenlijk zoiets meegemaakt. Met zoveel kinderen, zo'n beleving en dan praat je over een voorbereidingswedstrijd. Kun je nagaan. Ja. Nog even als laatste vraag. Is Curaçao gewonnen? Curaçao heeft wel gewonnen. Curaçao speelde uit bij Duitsland. Ah, dat was ook mooi, leuk dat je het vraagt. Kijk, de reguliere speeltijd was het 2-2. Daarna hebben we penalties gedaan, dus ieder 3 penalties. En Duitsland won. En, het was ook Duitsland of Curaçao? Curaçao won. Maar het was ook vooraf heel leuk. Kijk, die kinderen zijn er zo mee bezig. Kijk, ik wilde ze de Mundial ook geven.
Maar ze zeggen ook, nee, we willen hem niet aanraken, want dat brengt Brengt ongeluk, ja. Dus het besef Mooi. waar ze het voor doen, is enorm. En de motivatie die ze krijgen, nu ook van de ouders en ook voor iedereen op Curaçao, dat brengt hun dromen een stukje dichterbij, denk ik. We blijven je volgen. Hartstikke mooi. Dankjewel. Oké. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Colombia en Ecuador zijn bijeengekomen om de crisis over de vermeende bombardementen te deescaleren. Wat is het geval? Volgens Colombia zijn er bombardementen geweest van Ecuador op grondgebied van Colombia. Er is woensdag een virtuele vergadering gehouden om te proberen de diplomatieke crisis tussen beide landen te kalmeren. Te midden van een handelsconflict escaleerden de spanningen na een uitwisseling van beschuldigingen tussen president Petro van Colombia en president Noboa van Ecuador over het vermeende bombardement. Ecuador zegt dat de beschuldigingen vals zijn. Colombia blijft aanhouden van het is niet vals, we hebben bommen op ons grondgebied en die zijn afkomstig van Ecuador. Uiteindelijk is er nu een vergadering geweest en lijkt de grootste problemen, de grootste irritaties uit de lucht, maar er zal nog verder gesproken worden. Ook omdat de twee landen in een handelsconflict zitten en de spanning sowieso tussen beide landen is, maar niemand wil het laten escaleren. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.